schilderij al lang? Ik ben al 4 jaar bezig. 4 cursussen, of 4 winterskoffen, zeg maar. En dat is wel een mooie hobby. Dan ga je ook wel heel wat schilderijen maken, of niet? Ja, heel soort. En wat doe je met al die schilderijen? Sjenlitten. Hier in een kamer. En daar hing je wat in het Treppesgat. En daar hing je wat buiten. Dus ja, daar hing het overal wat. Totdat je gestaag er wat bij komt, dan wordt er wel eens hier nog verhuizen van de kamer naar Treppesgat. En dat Treppesgat vol is, dan, ja, die komt dan niet in de tuin. Dus dan die komt onder schutting. Dat is eigenlijk Dat is het eindstation. het eindstation. Nou, toch, ja. En dan is het haast over een minuut. Nou, maar die wel. Het is krek of was gewoon lekker leeg. Dus ja, het werkt voor mij heel ontspannen, zeg maar. Ja, rustjouwend. Merk ik zelfs nou. Ja, je bent in één keer net meer gestrest of wat dan ook. Nou, ik wil net beweren dat ik gestrest ben, maar het is, ja, het jouwt rest. Op een of andere manier. Je bent een beetje zenuwachtig voor de camera. Ja, ben je net wend, hè? En dat is nog voort. Dat is nog wel aardig voort. Wat je net tevreden bent met een schilderij, of net helemaal tevreden bent, wat gebeurt er dan? Ja, die gaat een button. Ja. Rechtstreeks in de tuin. Dan gaat hij rechtstreeks in de tuin. Ja. Maar ja, dan mag je er daar wat in zien. Ja, maar het is ook net dat het erg is om nooit te zien. Ik bedoel, dat net. Maar het huis is te leed soms al je deel te hangen. Maar dan hier kan wel, dan hier de kamer ook al vol gaan. En hier hing je al 4 of 5. Nou, dan in de gang en treppers gaat. Dus nee, dan krijg je de volle. En dan was ik er ijdel, dus je steeds in eigen naam nou.